Nou, wij vinden onderwijs echt heel belangrijk om mensen te blijven uitdagen en stimuleren. En om ook gewoon kansen te geven aan iedereen om uiteindelijk, als je zegt ik ben vandaag dit en ik wil eigenlijk heel graag wil ik dat doen, dat we mensen helpen om dat traject te doen. Eigenlijk om gewoon gelukkige medewerkers te krijgen, maar ook om te zorgen dat mensen het juiste doen, in dit geval voor onze patiënten. En daarom is onze HWA Academy, waar een groep gemotiveerde mensen werkt, heel erg belangrijk om eigenlijk iedereen in het huis, of je nou hier bent als in elektrische, bijvoorbeeld bezig met elektriciteit, of als je bezig bent met schoonmaken, of als je gewoon als medisch specialist, dat iedereen de kans heeft om uiteindelijk zichzelf verder te ontwikkelen. En daarom zetten wij erg op in en daarom hebben we ook de afgelopen jaren, als je kijkt van, nou, ik ben hier nu iets meer dan 3 jaar. We hebben ook het budget echt voor opleidingen heel erg vergroot. Samen om het ziekenhuis eigenlijk beter te maken, het ziekenhuis gezonder te maken. Hebben we gezegd, we moeten investeren in mensen, juist om mensen te behouden en nieuwe mensen te krijgen. En ook om te zorgen dat ze dus echt het beste doen voor onze patiënten. Ja, wanneer ik zelf voor de laatste opleiding heb gehad is, ik heb afgelopen voorjaar nog een opleiding gedaan aan Oxford, een leadership course en 10 weken lang. Het was super interessant, met deels ook bijna allemaal op afstand. Veel eigen vrije tijd ingestopt, maar juist om gewoon echt up-to-date te blijven in de laatste ontwikkelingen in met name het leiderschap in ziekenhuizen ook. Summa cum laude daar geslaagd, dus ik ben daar hartstikke blij mee. En ik probeer daar ook zoveel mogelijk weer in te zetten, ook hier in het ziekenhuis. Dus ik probeer ook aan mezelf nog steeds ook gewoon en te leren en te spiegelen en ook gewoon op te leiden.